Nog steeds aan het luisteren naar Mixed Up, je favoriete avondshow met mij, Nice Ty, Ritanya, MNDS in de productie. En we hebben een hele volle studio. We hebben 1, 2, 3, 4, 5 heren, de heren van Audio Wolves. Yes. Goedenavond. Wat fijn dat jullie er allemaal konden zijn. Heren van Audio Wolves, we gaan jullie even kort introduceren. Jullie zijn met 5 mensen, wauw. Helemaal? Nee, weet je wat? We gaan het gewoon zo doen. Er zijn dus 5 heren van Audio Wolves. Dat zijn 4 aparte artiesten, als ik het goed heb. Ja, klopt. Manager zit er ook bij, dat is de heer helemaal in de hoek. En de artiesten zijn... Ga ik het toch weer pakken? Zeg, Nilly Nils, ja. Limitless, Nano Boy en Blue Haze. Ja? Precies. Jullie even voorstellen aan de luisteraar wie is? Yes man, Nilly Nils, artiest van Audio Wolves. Weet je hoe we het doen? Ja man. Ja, mijn naam is Blue, ook artiest van Audio Wolves. Yes, I'm Limitless. En ik featuring gewoon erbij. En nog helemaal. En nog eentje achterin. Yes. Nano Boy. Ja man, Nano Boy, artiest van Audio Wolves. Ook in de building. Nee, dope dat jullie er zijn. Ik ga gewoon meteen met de deur in huis vallen. Ik heb wat muziek voor jullie gecheckt, even snel. Jullie zijn niet bepaald zeg maar dezelfde soort artiest. Jullie hebben allemaal echt een eigen stijl. Klopt. Hoe komt het dat jullie zeg toch maar in één groep terecht zijn gekomen? Omdat we elkaar vooral voelen gewoon. Qua skills, qua feeling, gewoon met alles man, zeker man. En ook daarnaast nog, ja, gewoon qua vriendschap. We zijn gewoon een groep vrienden, zeg maar, die eigenlijk allemaal muziek maken. En we hebben er gewoon voor gekozen. Ook al de ene doet Engels, gemixt met Nederlands. Ik ben alleen Nederlands. Maar ja, we dachten van, weet je wat, we maken gewoon, we bundelen onze krachten bij elkaar. En we maken gewoon een groep ervan. Zeker, Kijken hoe zeker. ver we komen. Ja, dus jullie kenden elkaar al voor het hele muziekwezen? Zeker, ja man. Ja, man. Klopt. Oké, dope. En hebben jullie dan, want ik neem aan als groep zijn, dan ga je ook samen nummers maken. Maar als jij bijvoorbeeld in het Engels rapt, jij alleen in het Nederlands. Jij hebt een iets meer Caribisch-achtige vibe in sommige van je muziek. Hoe krijg je dat allemaal in elkaar, in één? Ja. Hoe we dat doen. Ja. Weet je, meestal is het eigenlijk gewoon, weet je, we pakken de artiesten die eigenlijk dan zou willen rappen. Die pakken we bij elkaar en die maken dan een tune. Als we Nederlands willen rappen, pakken we de Nederlandse artiesten, die maken dan een tune. Dus we mengen niet, weet je. Dus je krijgt nooit een Engelstalig nummer en opeens hoor je bomben klaar. En dan opeens hoor je in het Nederlands nog een stukje, dat gaat niet voorkomen. Nee, dat komt niet voor. Nee. Oké. Misschien ooit. Maar, je weet, maar we proberen het gewoon uit elkaar te houden wel, zeg maar. Ja, precies. Het Engels en Nederlands. Dus je hebt zeg maar één groep, maar verschillende doelgroepen die jullie allemaal Precies. aanspreken. Ja. Oké. En hebben jullie ook wel eens dat je dan denkt van... Hé, ik vind jouw dingen eigenlijk wel heel vet. Ik ga dat ook gewoon proberen. En dan spring jij bijvoorbeeld op een dansachtige tune. Of jij probeert iets in het Nederlands of dat ook niet? Ik heb het inderdaad wel gehad eigenlijk, want ik heb deze man, die speelt alleen maar dansen, fully gewoon, weet je. En ik vond het hard wat hij deed. Dus ik dacht, hey, luister, ik moet het ook kunnen man. Ik moet dit ook kunnen man. Dus ik doe het gewoon, weet je. Dus ik heb het gewoon een beetje opgebouwd. En ik ben ermee bezig gegaan, een tune uitgebracht. Zo is het gegaan gewoon. Ja, Oké. man. Want eigenlijk was Nilly alleen Nederlands, hè? Maar uiteindelijk klopt. heeft hij die Engels snel opgepakt. Dus Ja. is hij ook nog Engelstalig gaan doen daarnaast. Oké, dik. Ja. En heb je nu nog voorkeur, Nilly? Ja, nee, niet echt man. Nee, het is gewoon wat uitkomt. Ja man, Oké. ja, man. Zeker. Pak Maar alles man. jullie gaven allemaal eigenlijk een beetje aan dat muziek dan een uitlaatklep is. Klopt, Dan klopt, vraag ik klopt. me af wat er dan uit moet. Waar is deze klep voor? Ja, het is, ja, hoe moet ik dat zeggen? Ja, er zijn gewoon bepaalde dingen gebeurd. Als je naar ons kijkt, je ziet niet iemand... Ja, hoe ik eruit zie, dat is niet zoals je iedereen tegenkomt in de bus of in de tram of zo. Kijk, ik heb een verhaal en mijn verhaal probeerde ik te delen. Zo ben ik begonnen met muziek. Zo zijn we ook allemaal begonnen met muziek. En uiteindelijk, als wij bijvoorbeeld stress hebben in ons dagelijks leven, kunnen we met muziek gewoon eventjes weg ervan. Je weet toch? Kunnen het Uiten. En het is mooi dat mensen het willen horen. Dus het zijn 2 dingen in één. Oké. En zijn jullie meer een groep van zeg maar creatievelingen of zijn jullie zeg maar, hoe zeg je dat goed? Zijn jullie bezig met muziek maken van oké, we willen muziek maken die ons aanstaat en waar we echt ons in kwijt kunnen? Of zijn jullie bezig met muziek maken als in oké, weet je, we willen dingen verkopen, we willen hitjes maken, we willen shows. Hoe gaan we die hitjes pakken? Kijk, natuurlijk is alles mooi meegenomen, man. Zeker man. Uiteindelijk willen we wel gewoon de top bereiken, weet je. Dat is iedereen zijn droom, weet je, sowieso man. Je weet toch. En we doen gewoon ons best man. Kijken waar we komen, weet je. Het is niet dat we alleen commercieel willen gaan. Het is wel zeg maar onze smaak van muziek is gewoon wat we eruit willen gooien. En
ja, tuurlijk mixen we het wel een beetje, maar uiteindelijk, ja, het zou mooi zijn als het meer wordt dan dit. Als, ja. Zeker. Oké, en stel je voor het blijft gewoon zo. Is er dan iets wat je dan nog steeds de rest van je leven gaat doen voor de love? Of zeg je dan, nou, voor 2 jaar heb ik het dan wel gezien. Je moet doen het voor onszelf, man. We doen het voor onszelf. We doen het vooral voor onszelf, maar het is gewoon een hobby, zeg maar, wat uit kan lopen tot iets groter. En dat we hier zitten bij jullie, dat zegt al wat, toch? Ja. Oké, ja, dope. Heb jij Krakata klaarstaan? Krakaka heb ik, als het goed is, klaarstaan. Ja? Ja, Yes. ik heb nog een heleboel vragen, maar daar gaan we nog heel eventjes mee wachten. Want ik wil die track al de hele avond horen. Ik zit er zo lang op te wachten. We gaan die track erin gooien. Krakaka, Temong. En dan zijn we zo Timo terug zijn met, zo terug met audio. Yo. Yes. Verschillende feestgangers dat de schoten in de beat thuis horen. Toch verneemt een enkeling wel iets opmerkelijks. Ik hoorde krakaka.